lekker te hunnet. En jouw mesje is keurig. Jamie en Lexie is Jess, is een verbeek. Is me en Nushkin oper. Jamie en Jen. Is Jane en Reinu. Jane phone in haakef. I phone Cara Gia. I'm fair, she is yet. Och, Shana Michigiri. Chanelach. Kova bin Mutsa. Koso Kiyu. Tynum ball. Tynum ball. Cluiche aangekomen die gunkarretje. Stachig in jouw aflekker koetje. Maak het maar uit. Hallo Lexie, kom maar huis. Maak je hoor. Jess, I'm 50 short minutes. Vind me mee Brian en Lexie. Kerstjaar. Alexie, ha made moper a chaal. Agus ha daher. Ha cholerí bar nach eile. Ha mi chol Duais. Koso Kiyu. Stachig in jouw aflekker koetje. Tynum ball. Tynum ball. Hello? Oh, hallo. La fortune nog goed. Gaf koers tron galje. Bij iPhone zie je café geworst. Jay? Ja nog. Ach, ha gewoon maar goed gooien. Cash mahat, a meer son can be she ula lievik voor guliak a gajuk. Jill, she know Jane over the east? Gewoon mee geestig. Maar dat is Can't you real eile vaak het doe? Gaan jou zo eetje koud achter je? Chris, wanneer als je niet James Charlie is? Jill kreeg me. Hij deed ik een vatte jaar. Hij vis ik het in nes. Koer zeg koud toch, wie not earner. Eile. Kijk ik te wie maar Visum. Shit, iets kan er vallen. Alexie Campbell, het is vriestig. Femi Shivalada, hij is een gidjake, savat.